Hej. Har du dine sokker på hænderne? Nee, ik denk eerder dat het ervan afhangt of je de buiten- of de binnenbaan neemt. Nå. Fordi hvis... Want als de trainer zegt van je gaat naar binnen toe, dan doe je dat toch? Nå. En dan gaat het helemaal mis, dan is het hele land weer in paniek. Er det rigtigt? Ja, Gør I echt det? waar. Ja, dat is groot, het is een evenement, dat kun je niet voorstellen. Vi har slet ikke sokker på ørerne. En daarna de ploegenachtervolging ging natuurlijk ook mis. Dus Hvornår starter I med at tage sokkerne på ørerne så? ja, precies. Er det rigtigt? Echt waar, ja. Nej. Ja, zeker weten. Zeker weten, zeker weten. En dan ben je eerder, dan ben je de held en daarna ben je gewoon de klootzak, weet je wel. Hva? Ja, Også på næsen? echt waar. Ej, det kan ikke passe. I tager sokker på ørerne og på næsen, når I er børn eller hvad? Ja. Og så har I dem på resten af livet? Dus ik denk dat het wordt gewoon bijstand volgend jaar. Ja. Nå. Hvor er dine sokker henne nu? Så? Ja. Hvor er de henne nu, dine sokker? Ik weet niet waar die woont. Volgens mij komt hij uit een klein dorpje in het noorden van het land. Når I bliver 40 år?